Op een heel soort plakken in Friesland waren juist weer peerskefjoeren aanstutsen. En dat weer zuiver in de hele provincie te roeken. In Oudeholt-Peer weer de bulte grutter als oors. Troch de storm van oktober vliegen hier weer meer hout beschikbaar. Er kwamen honderden mensen aan op dit peerskefjoer. Al heel nevens peerske traditie kwamen jood nog volle meer mensen naar de verskate meubelboulevards in Friesland. Bij Home Center in Wolvengeer kwam de teller op een peer duizend. We wonen een dag voor. Ja. Of we speciaal op ziek zijn iets. Nee, want we zijn dikke 80 jaar, dus we hoeven net zo'n volle huisboel meer. Dit moet de eerste keer in ons leven een keer mooi maken. Eén keer en niet weer. In hotelrestaurant Lunia in Oudebekeer wie kiezen voor een ludiek evenement. Daar kon het publiek terugte voor een stwolledoens. Als alternatief voor de meubelboulevards mochten mensen die in een nieuwe hoeserieën 2 oude stwollen ruilen voor 2 exemplaren die toch oude mensen meenamen. Welke stoel heeft u meegenomen? Die mooie zetel. Wil je lekker op blijven zitten of lekker af? Hartstikke mooi. Ja, het is een soort troon, hè? Zit hier niet zo lekker? Ja, hij zit lekker. Ik ben ook een winnaar, dus. Vanzelfs kwam ik weer een soort volk aan op de verskate optredens bij het Friestalige iPop Festival in Nijloan. Maar voor het eerste presentatie van een striptekstenproject, waarbij het Friestalige liedteksten omzet binnen in een strip of comic. Maar die vooral geniet je van de muziek. Mooi, mooi, mooi feestje. Goeie sfeer, goeie mensen. Dit mag.